Welkom bij Iedereen kan haken. We gaan vandaag deze leuke Seabreeze sweater maken en hij is gemaakt van Royal. Ik wil jullie eerst even hartelijk bedanken voor het kijken naar alle filmpjes van Iedereen kan haken. De duimpjes omhoog, abonneren, op mijn foto klikken. Je mag natuurlijk ook de duimpjes omhoog doen bij de andere video's die je leuk vindt. En ja, ik ga je dadelijk vertellen wat je nodig hebt voor deze hele leuke sweater. Het is een zomertrui, dus er zitten inderdaad allemaal gaatjes in, maar ik vertel je zo even wat je nodig hebt. Maar ik vind het echt leuk dat jullie allemaal kijken. Het is heel leuk om te doen. Het is een lekkere zomertrui, dus de Seabreeze sweater. Ik heb er ook een patroon van, dus dat kan je bestellen via iedereenkanhaken@hotmail.com of via Messenger. Dan stuur ik een tikkie en dan heb jij het patroon. Dus ik vertel even wat je nodig hebt en dan gaan we zo beginnen. Tot zo! Je hebt nodig voor de Seabreeze sweater 4 bollen zeegroen van Royal. Er zit 100 gram op en hij heeft een looplengte van 241 meter. Daar dus 4 kleurtjes van. Ik denk dat je het met 3 bollen ook haalt, maar even voor de zekerheid de Royal. Ik had nog wit Saskia over, dus ik heb het verwerkt toch gewoon met de witte wol van Saskia van de Vibra. Hier zit ook, even kijken, nou dat duurt even lang, oh hier zit iets langer, hier 260 meter op en is ook 100 gram en deze is dus van de Vibra, maar toch, dit gaar is iets dunner dan de Royal, dus ik had het gewoon nog in huis, maar ik zou zeggen pak alles van hetzelfde merk en welke kleur je ook pakt, je kan, er zijn zoveel leuke zomerkleuren, het is zo'n leuke zomertrui. Maar goed, dit is dus de wol, 4 zeegroen en 4 bollen wit. Nou, heb je nog nodig een passend t-shirtje, want daar leg je dus die trui iedere keer op. De trui wordt gehaakt tot de oksel en je hebt nodig een schaartje, een stopnaaldje en ik heb gehaald met gehaakt met haaknaald nummer 5 en dan gaan we beginnen en dan zie ik jullie zo weer terug. Tot zo! Voor andere maten, je hebt 8 bollen nodig voor maat M en 9 bollen voor maat L en 10 bollen voor maat XL. We beginnen met de Seabreeze sweater. Beginnen we een losse ketting op te zetten en die losse ketting die maak je zo breed als je heup is en bij de mouw zo breed als je pols is, maar daar leg ik bij de mouw uit. Je hebt 120 lossen nodig voor maat M, 140 lossen begin je voor maat L en 160 lossen voor maat XL. Het is natuurlijk gewoon een rechte koker die je haakt en ook de mouw is een rechte koker. Dus bij de mouw heb ik gemeerderd alleen in het begin en ik heb zelf een paar rijen hier geminderd eigenlijk omdat ik redelijk smal ben en dat heb ik om de 4 steken na de boordsteek gehaakt. Maar ik zou zeggen, kijk het hele filmpje af. Ik heb het patroon uitgelegd in de mouw, maar dat geldt ook voor het lijfje en je haakt tot de oksel en dan in het rond. Dus dit is eigenlijk het begin van het patroon voor de Seabreeze sweater. Je haakt dus eerst de boord en dan ga je kijken, meet goed of dat het past en dan ga je aan het patroon beginnen. En het patroon, ja, dat heb ik uitgelegd bij de mouwen en ook de boordsteek een klein stukje. Dus ik zou zeggen, kijk het hele filmpje goed af en als je het patroon wilt bestellen, dat kan
via Hotmail, iedereenkanhaken@hotmail.com of via Messenger. Dat gaat ook vrij snel. En dan kan jij ook deze leuke Seabreeze sweater haken. Ik zou zeggen, veel kijkplezier en tot zo! Voor de mouw meet je je pols, dus je pakt je centimeter en je meet je pols. En voor mij heb ik maat M gebruikt en heb ik 26 lossen opgezet. Voor maat S 24 lossen, voor maat L 28 lossen en voor maat XL 32 lossen. Maar nogmaals, iedereen heeft een andere pols, dat heeft eigenlijk heel weinig met je maat te maken. En we beginnen dus met een opzetlus te maken. En dan haak je het aantal lossen voor jouw maat. De steek is deelbaar door 8, maar ja, met de boord heb je daar heel weinig mee te maken. Dus ik zou gewoon de aantal lossen aanhouden, zodat jij ook... ja, zodat je het lekker vindt zitten. De een houdt van strakke borden, de andere van ja, losser. Dus tel gewoon 24 lossen voor maat S, 26 voor maat M, 28 voor maat L en 32 lossen voor maat XL. En dan maak je hem in het rond, dan sluit je hem. Kijk, voordat je zover bent en je wil niet geen gedraaide ketting, dan pak je je laatste eerste steek eigenlijk weer op. Momentje. Je pakt zo je eerste steek weer op. Je zorgt dat je draad aan de buitenkant is. Zie je? Ik steek in de eerste steek. Ik pak de steek weer op. De draad moet aan de buitenkant. Zo, ja, zie je? En dan als hij zo zit, de beginketting, dan kan je weer verder haken tot je gewenste aantal. En als je je gewenste aantal los hebt, dan zie ik je weer terug. Tot zo! Je sluit dus. Kijk, je ketting kan niet gedraaid zitten, omdat je net al bent gaan haken of je ketting heb je al, ja, zeg maar, goed gelegd. Als je klaar bent, dan trek je de lus door je eerste en je begint met 3 lossen. Dan gaan we aan de boordsteek beginnen, maar we gaan eerst een rij even kijken, haken. De mouw wordt in een langer koker gemaakt. Dus we gaan eerst eventjes toch de boordsteek maken en dan gaan we in elke steek een stokje maken. Dus in elke steek een stokje. En dan zie ik je zo weer terug. Tot zo! We beginnen nu met een reliëfstokje aan de voorkant. Dus je steekt voorin, je gaat achter je stokje langs, je haalt je draad op en je slaat weer om en je maakt je stokje af. Dan maak je een relief stokje aan de achterkant. Je steekt van de achterkant in en je duwt je stokje naar achter en je haalt je draad op en je maakt je stokje af. Slaat om en nu weer aan de voorkant. Je gaat om het stokje heen. Je haalt je draad op, omslaan door 2, omslaan door 2.
dan weer een relief stokje aan de achterkant. Dus je gaat erachter, je duwt hem naar achter, je haalt je draad op, omslaan door 2, omslaan door 2. Zo maak je je hele boord af tot 8 centimeter. Dus je sluit de toer en je begint weer aan een voorste en een achterste en een voorste en een achterste relief stokje. En dan zie ik je na 8 centimeter, dan zie ik je weer terug. Tot zo! Als je klaar bent met de boordsteek, dan steek je in de laatste steek in, of tenminste in je begindraad, of in je begin 3 lossen, en je haalt je draad op en je sluit de toer met een halve vaste. Kijk, en dan heb je je boordsteek af. Ik zal even meten hoe hoog ik de boordsteek heb gemaakt. Momentje. Ik heb de boordsteek iets minder dan 8 centimeter gehaakt. En dit zijn, even kijken, ik tel altijd deze V'tjes. Dus eigenlijk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 toeren van relief steek, van de relief stokjes. Dus het is bijna 8 centimeter. Je mag natuurlijk zelf weten hoe lang dat jij de boord wil maken. En deze is ook 3 inch. En dan zijn we nu dus bezig, gaan we aan het patroon beginnen. Maar we gaan ook zorgen dat we de meerdering erin krijgen. Dus we gaan met halve stokjes verder nu even. En dan gaan we de meerdering erin zetten. Maar eerst gaan we 1 toer halve stokjes maken. Dus dat is 2 lossen. En dan gaan we in elke steek een half stokje zetten. Dus je slaat om en je pakt hier die eerste steek. En dan gaan we 1 toer helemaal halve stokjes haken. Dus je haalt door 3 lussen. Je slaat om, je pakt de steek, je haalt door en je haalt door 3 lussen. Omslaan, insteken, je haalt door en je haalt 3 lussen. Omslaan, insteken, draad ophalen, omslaan en door 3 lussen. En zo maak je deze toer af en dan zie ik je dadelijk weer terug. Tot zo! En dan zijn we nu op het einde van de toer met de halve stokjes. Nog 1 steek hier. En dan sluiten we de toer in deze eerste opening. Even kijken of ik iets dichterbij kan zetten. Met een halve vaste, dus je steekt in en je haalt je draad op en je haalt hem door de lus. En dan pak ik nu even, altijd als ik eventjes mijn haaknaald eruit haal, dan trek ik even aan de lus. Dat is gewoon een gewoonte. Dan pak ik nu even het patroon erbij van de mouw. Het patroon, even kijken hoor. Je meet dus je bovenarm in het rond. Voor maat M is dat 30 centimeter. De mouw wordt in een lange koker gehaakt, dus dan hoef je niet te meerderen. Maar ik ga wel meerderen in het begin hier al. In het begin na de manchet. Dan ga ik meerderen. Ik zal het even laten zien. En we gaan nu dus de toer maken met het meerderen. Dus we gaan 2 lossen maken. Kijk, je moet die omtrek van die bovenarm hierin. In het begin hier. Hier maak je de meerdering. En de rest haak je het patroon. En dat is gewoon recht bij de mouw.
En ik heb ook uitgerekend hoeveel dat je moet meerderen. Voor maat M doe je 2 toeren, dus toer 2 en toer 3. En dan ga je in iedere vierde steek 1 steek extra haken, zodat je aan je bovenmouw of arm omtrek komt. En maat L doe je 1 rij extra, ook in de vierde steek. En voor maat XL doe je nog een toer extra. En doe je ook in iedere vierde steek 1 steek extra om je omtrek te krijgen. Dus ik zal het meerdere bij de mouw even uitleggen. Dus je maakt 2 lossen voor het begin van je toer. En je gaat weer eerst 3 halve stokjes maken. En in de vierde maak je 2 halve stokjes. Dus iedere vierde steek in diezelfde steek, daar ga je 2 halve stokjes zetten. En dan ga je weer 3 halve stokjes zetten. En in de vierde doe je weer een meerdering. En dan kijk je, ga je meten hoeveel jouw bovenarm omtrek is. En dan gaan we aan het patroon beginnen. En dan zie ik je zo weer terug. Tot zo! Als we de mouw hebben gemeerderd met het genoeg aantal stokjes, dus dat je echt de breedte krijgt van je bovenmouw, dan kunnen we nu het patroon recht naar boven gaan haken. En we beginnen met 1, 2, 3, 4, 5 lossen en dan 2 steken overslaan, 1, 2, 3 stokjes, 2 lossen, je slaat 2 steken over en een stokje. Het patroon is deelbaar door 8, dus als je steken opzet, dan moet het aantal deelbaar door 8 zijn. En we gaan lekker beginnen, dus het is iedere keer 3 omhoog, 2 lossen, 2 overslaan, 3 stokjes, 2 overslaan, 1 stokje. En dit is de herhaling. Toer 1, daar gaan we nu mee beginnen met de mouw. Je maakt eerst 3 lossen, dan nog 2 lossen extra. Dan gaan we 2 steken overslaan. Dus 1, 2 slaan we over. En de derde, daar gaan we een stokje in zetten. En in de volgende steek 1 stokje. En in de volgende steek 1 stokje. Is dit het begin van je toer? Toer 1. En dan gaan we nog 2 lossen maken. 1, 2. En dan gaan we 2 steken overslaan. En in de derde, 1, 2, in de derde, daar zetten we 1 stokje. Dan gaan we weer dit herhalen, dus we gaan 2 lossen, 1, 2 overslaan en dan gaan we weer in elke steek een stokje doen en dat doen we 3 stokjes. Dan weer 2 lossen en 2 overslaan en 1 stokje. En zo maak je de hele toer af. En dan zie ik je op het einde, dan zie ik je weer terug. Tot zo! We zijn nu op het einde van de toer, van de eerste toer. En we sluiten de toer, we gaan in de opening in en we sluiten hem met een halve vaste. En dan is toer 1 is klaar. Dan gaan we nu naar toer 2. Toer 2 begin je met 3 lossen, 1 losse, 2 stokjes in het voorgaande stokje,
één stokje in het middelste stokje en weer twee stokjes op het voorgaande stokje, één losse en een stokje. En dit is weer herhaling. Dus we gaan met toer 2, 3 losse, 1 een extra losse. Dan gaan we 2 stokjes in de opening zetten, of in het voorgaande stokje, 2 stokjes, 1 2, dan op het middelste stokje 1 stokje, en op het laatste stokje 1 stokje. Zie je? Ik ga heel even iets aan de achterkant doen, iets donkerder maken. Dan kan je het beter zien. Dan even. Oh, dat is ook leuk. Hier zit een tekening op. Even deze pakken. Even de achtergrond iets donkerder maken. We hebben gedaan 3 losse en 1 extra losse en een stokje op het voorgaande stokje en daar ook hetzelfde in. Dus 2 stokjes op het voorgaande stokje, 1 stokje en 2 stokjes op het voorgaande stokje, 1 losse, 1 stokje. Dus wat moeten we nu doen? 1 losse en een stokje op het voorgaande stokje. En dan gaan we de herhaling weer in. 1 losse en dan gaan we 2 stokjes op het eerste stokje zetten. 1 stokje in het op het middelste stokje en dan weer 2 stokjes op het laatste stokje. En weer 1 losse. Zie je hoe het patroon zich dan ontwikkelt? Dan gaan we weer op dit stokje 1 stokje zetten. En we gaan de herhaling in, 1 losse. En we gaan weer hier 2 stokjes op zetten, 1 en 2 en een losse. Dus dit is toer 2 en dan zie ik je op het einde. Dan zie ik je weer terug. Tot zo. We zijn nu op het einde van de tweede toer. We sluiten de toer in de opening met een halve vaste. En we haken 3 losse en we gaan aan toer 3 beginnen. En toer 3 is 3 losse en 2 stokjes op het voorgaande stokje, 1 stokje op het volgende stokje, 1 losse, je slaat een stokje over, een stokje op het stokje en 2 stokjes op het laatste stokje. En 1 losse en je gaat meteen door weer naar het volgende patroontje en dit is al de herhaling. Dus toer 3, 3 losse, 2 stokjes in het eerste stokje, 1 papiertje wegleggen en garen pakken. Dus we gaan 2 stokjes op het voorgaande stokje zetten. Dan 1 stokje op het voorgaande stokje. Dan 1 losse en je slaat een stokje over.
en je slaat deze over en hier zet je dus op het voorgaande stokje, het een na laatste stokje, zet je een stokje en we gaan twee stokjes op het laatste stokje zetten. En nu gaan we nog één losse doen en we gaan weer springen we meteen hier naar de volgende stokje, dus deze slaan we helemaal over en dan gaan we weer twee stokjes en één stokje, één losse, één overslaan, één stokje en twee stokjes op het laatste stokje doen, dus we slaan deze helemaal over en we gaan weer twee stokjes in dit eerste stokje zetten. Eén, twee. Nog één stokje, één losse. We slaan deze over en we gaan een stokje in de volgende, deze slaan we over en we gaan hier een stokje opzetten en op die laatste zetten we twee stokjes op. En weer een losse. En dit is het patroon. Dus het einde van je derde toer, daar zie ik je weer terug. De rest hier is weer herhaling, je slaat deze over en je gaat weer aan deze stokjes hetzelfde doen als dat ik net heb hier heb uitgelegd. En dan zie ik je dadelijk weer terug, tot zo! We zijn nu aangekomen op het einde van toer 3 en ik zie dat ik hier nog één stokje in moet zetten, want anders kom je niet goed uit op het einde. Kijk, je moet zorgen dat je ook twee stokjes op het laatste hebt en die drie lossen die tellen mee als stokje, zodat je echt het patroontje van het V'tje aanhoudt. En dan sluit je de toer met een halve vaste. Ik trek altijd een beetje aan mijn draad als ik de haaknaald eruit haal, zodat het niet zo gauw los schiet. Nu kun je dus toer 1, 2 en 3 herhalen en dat doe je drie keer in deze kleur en dan doe je drie keer in het wit en dan drie keer in het blauw, maar dan meet je eigenlijk je mouw tot je oksel en daar gaan we de mouw met het pand verbinden en daar zie ik je dadelijk weer terug, tot zo. Kijk, je legt dus je mouw met het steekmarker aan de zijkant van je band. Dat doe je ook met de andere kant van de mouw. En dan gaan we in het rond haken. Je pakt je begindraad hier en dan maak je ook het patroon af. Je gaat langs de achterpand van het mouw, ook de achterkant, voorpand en tot hier. En je maakt dan gewoon één toer met wit garen. Dus ik heb het witte garen toevallig bij Vibra gehaald en deze, ja dat weet je, die is van de Zeeman, maar ik zou zeggen begin maar vast deze hele toer te maken en dan zie ik je zo weer terug, tot zo. Je maakt dus de mouw aan het pand vast, dus je pakt de hoek van het pand. Ik heb al een opzetlus aan de haaknaald gemaakt. Je steekt in en ik maak hem nu even vast. Dus ik haal de draad door, omslaan door 2. Dan heb je eigenlijk een soort vaste. Dan pak je je mouw
Kijk, en hier heb ik een steekmarker ingezet voor het einde. En dan zoek ik even mijn schaar. Ik kan deze dus afknippen. En dan haal ik de draad door. Dus dit is het einde van de mouw. En daar zet ik ook gewoon in de eerste opening mijn haaknaald in. Ik haal mijn draad op en ik maak weer een vaste. Zie je, dan zit en de draad goed vast. En met die vaste begin je dus je eerste toer met 3 lossen. 1, 2, 3. En als je 3 lossen hebt gedaan, dan vervolg je weer het patroon. Dus nog 2 extra, 2 lossen. En dan ga je hier, hier op deze steek, op die laatste steek, ga je een stokje zetten. In de opening een stokje. En op die volgende steek een stokje. Twee lossen. En je pakt eigenlijk je patroon weer op. Dus hier in deze opening zet je 1 stokje. 2 lossen. En je gaat weer in dit eerste stokje een stokje zetten. Hier een stokje en hierna een stokje. Ik zal het nog even voordoen. En zo vervolg je weer je hele patroon en dan zie ik je straks weer terug. Tot zo! Hey, als je dus klaar bent met je toer helemaal rond, dan ga je nog 4 toeren verder of 5, ongeveer 5 centimeter. En dan gaan we de steekmarkers zetten en die wijs ik nu even aan. Momentje, tot zo! Kijk, je legt het, je trui dus plat op een t-shirtje met lange mouwen. En dan zorg je dat die oksel, zeg maar, gelijk loopt. Dus die oksel, die hou je aan. En aan deze kant ook. Dan is hier je toer begonnen. Dus hier is je toer begonnen. Dan pak je 4 steekmarkers. Ik heb hier een witte en een witte voor de voorzijde. En die andere voor de achter, voor het achterpand. En dan haak je vanaf deze kant, dus hier zet je een steekmarker in. En dan zet je eigenlijk even een denkbeeldige schuine lijn naar dit punt. Dus hier zet je een steekmarker in. En die zet je dus, leg je het plat legt, zet je hem ook aan de achterzijde. En hier heb je ook weer een denkbeeldige punt naar de halslijn. En dan zet je op dit punt ook een steekmarker erin en natuurlijk ook op de achterzijde precies tegenover je andere steekmarker. En dan ga ik je dadelijk uitleggen hoe we gaan minderen, want we moeten natuurlijk naar de halslijn komen. En dan zie ik je zo weer terug. Tot zo! En we zijn nu bij het minderen. Bij de oksel hebben we ongeveer 5 centimeter 2 inch in het rond gehaakt en nu gaan we minderen en nu ben je bij toer 2 of ja welke toer je ook bent, maar we gaan nu dus via toer 2 gaan we minderen. Ik heb al 3 lossen gemaakt, maar we gaan nu gewoon toer 2 beginnen en dan pakken we 2 stokjes, 1 stokje, 2 stokjes. En dan gaan we de losse overslaan, dus dat minder je iedere keer hier een steek en daar een steek. En hier zetten we wel gewoon een stokje op. Dus dan gaan we 2 stokjes maken. Ik heb hier al 3 losse gemaakt. Nu 2 stokjes. 1. 2. Dan een stokje op het middelste stokje. Ik hoop dat je het goed kan zien, want het wit is
natuurlijk niet zo heel makkelijk om te volgen. Dus in de middelste een stokje. En op de laatste weer twee stokjes. En dan gaan we de losse overslaan. Dus normaal zou je hier een losse af en na moeten doen, maar nu zet je gewoon een stokje op het stokje. En dan ga je meteen weer door naar de volgende groepje. Dus twee stokjes, één stokje, twee stokjes. En je maakt gewoon één stokje. En je gaat hier weer twee stokjes, één stokje, twee stokjes doen. En op de laatste steek weer twee stokjes. Dus dit is hetzelfde als toer 2. Alleen de losse slaan we nu over. En we gaan meteen door naar het stokje. En dan krijg je automatisch de mindering, zodat je beter dadelijk bij je hals uitkomt. Dan zie ik je dadelijk weer terug. Tot zo! En we gaan nu aan de volgende toer minderen. En minderen, ik heb al 3 lossen gedaan. Normaal doe je op het eerste en op het laatste stokje 2 stokjes. En dan gaan we nu alleen maar 1 stokje doen. Dus dan minder je 2 stokjes. Dus we gaan 1 stokje maar zetten op het stokje. En dan de volgende 1 op een stokje. 1 losse. En dan slaan we deze over en dan zetten we weer een stokje op een stokje. En dan maken we weer geen losse hier tussen, maar we gaan naar het volgende groepje. En dit is het stokje, die slaan we normaal ook over in de derde toer. 1, 2, 3. Ja, deze slaan we altijd al over, maar we doen nu geen losse. We gaan meteen door naar het volgende groepje, een stokje op een stokje en nog een stokje op het stokje. Wel een losse voor het middelste, die slaan we over, de middelste steek die slaan we over en dan weer een stokje op een stokje. En we gaan meteen door naar het volgende groepje. Nou, dit is de tweede mindering en op het einde van de toer hier, dan zie ik je weer terug. Tot zo. Dan gaan we nu weer verder eigenlijk met de eerste toer. Dan gaan we ook minderen. Ik heb wel al 3 lossen gemaakt. 1 losse voor het begin. En dan gaan we eigenlijk kijken hier naar die 3 stokjes. Dan pakken we dus vanaf de kant het tweede stokje. Een stokje in de opening. En het volgende stokje, daar maak je weer een stokje op. 1 losse. En dan gaan we even kijken waar we gebleven zijn met die, ja, zeg maar het driehoekje. Dan moeten we in deze opening zetten we 1 stokje, 1 losse. En dan gaan we weer kijken waar we die 3, dat we er wel boven zitten. Dus dan pakken we dit stokje. Je pakt dit stokje, dus het tweede stokje, het middelste opening en het derde stokje. Daar zet je een stokje weer op. Dus deze toer is weer hetzelfde, ja, als de eerste toer. Je let even goed op hoe het patroon verloopt, want je moet natuurlijk met die enkele, die moet je boven het begin houden. Dus dat zie je vanzelf hier,
dit beginstokje, daar moet je weer in komen in deze opening. En op zich zit hem in deze toer geen mindering, alleen je moet even opletten hoe dat je weer begint met je eerste toer. En dan doe je de tweede toer net zo minderen als dat we het net hebben gedaan. En ja, je verandert natuurlijk van kleur als je drie driehoekjes gedaan hebt. Dus ik zie je op het einde, dan zie ik je terug bij de hals. Tot zo! Als je nu dus hebt geminderd, dan komt het er zo uit te zien. Kijk, je werkt al steeds meer naar je halslijn toe. En je zorgt ook dat je ja, je trui op een t-shirt legt, zodat je ziet ja, of je de maten goed hebt. Of het past, blijven passen natuurlijk. En als je dus weer drie van die driehoekjes hier naar boven gewerkt hebt, heb je hier natuurlijk geminderd. Je ziet iets minder van de driehoekjes hier nu, doordat je hebt geminderd. Maar ik moet zeggen, het blijft er toch wel heel leuk uitzien. Doordat ik nu natuurlijk de afmeting van die drie driehoekjes heb, ga ik nu met zeegroen weer beginnen. En dan ga ik hier dus eerst een hele rand vaste opmaken. En dan zie je me zo weer terug. Tot zo! Ik ga nu dus weer met zeegroen beginnen. En ik zit wel te denken, kijk, ik steek dan in die laatste steek, zeg maar dit stokje steek ik in. Dan pak ik mijn kleur zeegroen. Dan ga ik door mijn eerste lus heen. En dan hecht ik mijn zeegroene. Oh, daar gaat hij. Kleur aan. En die trek ik door de lus heen. Je houdt wel de draad aan de achterkant, zodat je echt nog je lus hebt. En je trekt aan je witte draad. Dan knoop je die draden eventjes een schaap pakken, dan hecht je die, of dan knip je die witte draad af en dan knoop je die draden dus aan elkaar. Je trekt het gewoon aan en je maakt er een dubbel knoopje in. En dan pak je je gewone draad, je zeegroene kleur, en dan maak je één losse. En dan gaan we de hele toer gaan we vast te maken. Dus je steekt in, je haalt je draad op, omslaan door 2. Kijk, en dan is het hier het begin. En omdat het toch een ander kleurtje is, is het wel makkelijk nu dat je ziet waar het begin is. En zorg wel dat je door 2 lusjes je steek pakt. Oh, en dit is natuurlijk de opening, dus hier moet je gewoon een vaste inzetten, door de opening insteken, draad ophalen en door 2. En ik wil nu eigenlijk iedere laatste 2 die wil ik samen gaan haken, dus om zo min mogelijk om de halslijn gewoon iets strakker te krijgen. Dus ik maak nu nog 1, 2 vaste. Van een groepje van die 4 en dan ga ik die laatste 2 ga ik samen haken. Dus ik steek in, ik haal mijn draad op en ik pak de volgende steek en ik haal mijn draad op en dan omslaan door 3. Kijk, dan maak ik van 2 steken 1 vaste steek. Dan ga ik weer in de opening, dan maak ik weer een vaste, ik maak nog een vaste. En ik ga die laatste 2 weer samen. Dus ik steek in, ik haal mijn draad op, ik pak de volgende steek, ik haal mijn draad op en ik omslaan en door 3.
Zo, en dan minder je ook meteen en dan wordt de halslijn weer strakker. Dus in de opening weer een gewone vaste, hier een gewone vaste, hier een gewone vaste en deze twee die haak je samen tot één steek. En dan zie ik je op het einde van de toer, dan zie ik je weer terug. Tot zo. En dan ben ik nu aangekomen op het einde van de toer met vaste en om de ja zeg maar 3 steken 1 steek geminderd. Dan sluiten we de toer hier met een halve vaste. Dan gaan we met 2 omhoog en nu gaan we halve stokjes haken. En half stokje, we beginnen in de eerste steek. Je haalt je draad op en je haalt om door 3. Omslaan en dan de volgende steek weer insteken. Je haalt je draad op, omslaan door 3. Zo maak je er 3 in totaal. En de vierde, die ga je weer samen haken. Dus iedere vierde steek, dus dit is de vierde, die haal je op en dan pak je de volgende steek, die haal je op. En dan haal je om door 4. Zet de video gerust langzamer als het te snel gaat. Nu ga je weer 3 halve stokjes maken. 1, 2, 3. En de vierde die ga je weer samen haken met de vijfde. Dus je haalt je draad op, je pakt de volgende steek, je haalt weer je draad op en omslaan door 4. Dus iedere vierde half stokje die ga je met het vijfde samen haken en dan maak je ook weer een mindering. Nu heb ik er 3 gemaakt. De vierde, je steekt in, je haalt je draad op en bij de vijfde steek, je steekt in, je haalt je draad op, omslaan door alle lussen. Dus 3 gewone halve stokjes en de vierde en de vijfde, die steek, die haak je samen en dan zie ik je op het einde hier, dan zie ik je weer terug. Tot zo! En dan zijn we nu op het einde van de toer en dan ga ik de toer sluiten met een halve vaste en ik ga deze toer nog een keer vervolgen en daarna dus ik ga nog een keer 2 omhoog, 3 halve stokjes en 1 mindering maken, dus in de vierde en de vijfde. Dat ga ik nog een keer doen en dan gaan we weer de boordsteek haken en de boordsteek, ja, die heb ik in het begin van de video uitgelegd en dan maak je ja de boord zo hoog als dat jij hem hebben wil, maar ik ga hem proberen net zo hoog te maken als de manchet, dus 8 centimeter. Ik zou zeggen dankjewel voor het kijken, veel plezier, duimpjes omhoog, abonneren, hier op mijn foto klikken, vragen kan je onder de video stellen. Het makkelijkste is dat inderdaad als je achter de pc zit, maar het is een hele leuke zomertrui geworden, de Sea Breeze sweater. En nogmaals bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Tot ziens!